Zo, mensen, goedemiddag. Goedemiddag. Welkom. Laat mij iedereen die vandaag jarig is, de beste toewensen. Alle de mensen share me. Many thanks. De overseas Surinamers. De Surinamese apwa atigi Surinang. Sadena buitenland. We want takwan pigi granny. Takwe tampawa Surinamang. Ala fasi. Bisap taku ati deja. Boomfuruf de kumbate berjaso. Maar de kreten man te de shisaipsa in Suriname. Ik krijg heel wat apps vanuit het buitenland. En het enige wat het gaat, komt het goed met Suriname. We moeten geloof hebben. En we moeten de Surinamers die dadelijk naar de stembureau gaan, ook vragen om bewust te stemmen. En niet te gaan stemmen op een politieke persoon die met alle soort geweldig dingen komt, alle soort show komt. Dus udaai mensen, udaai.
we moeten ook weten dat wat er nu gebeurt, dat allemaal makkelijk. En ik sabi, me kies wel informatie. En, ik promis me even, ja. En wat is aan EPSA? De politieke, minasatak partij, politiek smaak, de komt op podium en kon leggen uit. Ook verhalen die niet kloppen. Dat is, Sansa de Maitaki, minimaal begrepen, heershow, zo lezen. En dan, ja, actieschrift af, dat wel los aan EPSA. Maar volgens mij gaat op de tordati. Volgens mij gaat op de tordati. Is dat tak serenang? Nou, want de beste kondre, zij hoort wereldrecord. Nou, aantal sani, nanga beleidadviseurs, nanga ambassadeurs, nanga alle de man zij gi adviezen, regeren nanga alle de platform, nanga de commissies. Sabi toch tak serenang. Nou, eigenlijk nou one of the best records. Voor mij we komen in een Guinness Book of Record voor het. Tak onder de regering DC. Nou, toef de man de regering sa kokaba. De man een master in bepaalde sani. So Israël na wang. O man sen wa sangim kong. Volg orde. Arki sa motegi. Airport tax. En hoe verbeter meer even het trueren. Schiphol 29 euro. Miami 57. Parijs 20. Dubai 57. Trinidad 17 dollar. Guyana 20 dollar. Suriname 75 dollar. Samiere. Nanga BTW no, miere takyo pai. Mensen, dan willen we toerisme bevorderen. We willen zoveel mogelijk toeristen hebben. Suriname is een collect toerist. Jo, pai toe. En toch, dat is maar op het podium, dat is mijn taki. De man 71,50. Sunil Teng. Oké, correctie. We gaan verbeteren. En als die andere dingen ook niet kloppen, Sunil, kan je voor me checken. Want ik heb vanuit Google dit genomen. En ik ga checken man. En dan man confirmeer bijna. Takabo. Dus ik ben gewoon fout. Of verbeteren. Maar dit is me. Go pur voor net. En mi sha verschil. Maar hoe diri moro. Want Kondresa moest bouwensref op. Dan pai sofuru. Maar regering. Na de salaris zo'n pai no. Na de money sa de mai furu. Da luka airport. Luku voor behandels matapa airport. Is dat voorjarig ba. Ome slurf bokom. Is dat voorjarig ba. Goluku van airport en shit eruit. Nou, het directeur zou horen dat pe. Pay a money e go. U kota kan follow. U poti alle de account rapport. Mek libisma lazy. Pay alle de money go. Want u hebt zelf gezegd. Openheid van bestuur. Openheid van alles wat van de staat is en van de burger is. Openheid. Pe ataki dat de.
Pe ataki dat de. Wama se no factuur Jim Kong. Die man betaalt 24 april met tak watratori no de. Watratori met tak ngayon. 24 april amai pai 157,41 cent. 24 mei dan ben je 19 kub. Ama gebruik 20 kub 462,20. 24 juni 20 kub ama pai 483. 24 juli ama pai voor 20 kub 805. 24 augustus 20 kub 839,60. 24 september 90 kub 2.748,3 centen. Wanneer de bonden gaan onderhandelen en ze drinken hun Blue Label en ze drinken hun wijn in de kleine kamer en iedereen die zijn Sadena bond, de leden van bond, usende papieren geven om je wateranga van je pai. Jullie hebben verhoging gehad. Dit is nou watrawang. Dit is nou watrawang. Trasone me kanga faya. Opgebouwd toe. Do tegen me. De man zijn de chomin. De bondeman. Sa zogenaamd en onderhandel geyo. Dat de mij longo te kwam dimex. De mij leidt op landikosten. Want ze moeten zoet worden gehouden. Ja toch? Mirada, waarom zijn ze niet doorgegaan met het expanded export project van de Chinese 200 US project van de vorige regering? Ja, het is onder mijn aandacht, Mirada. Misama is dat niet? Waarom dit niet door is gegaan? We hebben nog geen schrijven ontvangen van de Chinese groep. We zijn bezig. Dan heb ik een paar verrassingen voor ze. Allemaal die rennen en lopen en daar zo. De rustig. De man zei volg me. De rustig. Telefoon de man. Ik kom en leg uit. Dat hij met tak misani. Dat walo mij kost me. Maar te de man tek de baka ukuchiku. Te de man. Hij zet de tori. Tak de vrouw na de chimuskis roko. Na lanti. Zijn hun zaken geregeld. En jullie die achter de bonden rennen en lopen en alle soort dingen doen. Elke maand betalen. Jullie gaan het gepresenteerd krijgen. En dan ga ik u zeggen waarom. Dit is nog niet alles. Udringwa graswatra. Udringwa graswatra. Nanga sameko. Udringwa graswatra. Udringwa graswatra. Dan mogen jullie gaan feesten. Dan mogen jullie me uitschelden. Maar udringwa trakba toch? Udringwa graswatra.
Here. En unu, wat lof desma, ze ek kost de importeurs. Ze ek kost de winkerimang. Ze ek kost de landbouwers. De landbouwers, zij zorgen dat je abi sopropo. Je abi boulanger tap tafra. Want te je stribi, te je feesten. Dat landbouwer 5 euro mate aan mij goek bana woyo. 6 euro mate. Yawa los e piki gruto. Unom kost de moro. Want de regering heeft niets voor ze gedaan. Ja. Voor alleen die bellenlekkers. Alleen die woordhouden van de minister. Alleen met die ja en geven. Een beetje grijs. En met die corruptie meedoen. Ja, die. Maar die hardwerkende landbouwers. Die hardwerkende kippenboeren. Die ervoor zorgen dat er weinig... Dat er nog eieren zijn. Dat we nog een beetje vlees kunnen eten. Waar ze worden tegengewerkt. Want er zijn een paar chama's en chaprahas. Die nog meer containers willen brengen. Toch minister LVV. Die deal die je hebt gemaakt. Ja toch. Wanneer kom je met de waarheid? Want die kippenboeren moeten kapot gemaakt worden. Voor een paar familie en vrienden. Die kip willen importeren. Met al die hormonen jullie maag willen pompen. En jullie ziek van worden. Wat kost een blik bruine bonen nu? Wat kost een blik doperten nu? Wat kost een fles olie nu? Volgens Oepot en Jimmy. Weet je wat het gaat worden? Als je nu bruine bonen koopt voor 45 SRD. Douanekoers is omhoog gegaan. Er zijn geen dollars. Al die show die ze maakten. Je kon $5.000 bij de bank kopen. Je kon aanvragen. Al die shows. En ik heb het hier gezegd. En andere mensen zeggen, jongen, je taxan, jongen. Wat is niet uitgekomen? Kadewa maak wat u kan tijd met u kan Jim Letty samtak al die tijd nog uit. Je ziet, om mijn levensmiddelen als schaars. Want we importeren toch bijna alles. We willen toch mayonaise uit, de Sanse mayonaise eten? Ja toch? We willen nog steeds ketchup van de Caricom eten. We willen nog appel. Nog eten. Maar zo'n Surinaamse fruit is ook zo duur. Waar begin je? Is er een beleid? Er is geen beleid bij LVV. Er is geen beleid om fruit, de fruittelers te accommoderen. Met al die fondsen die ze krijgen. Van al die landen. Waar gaan de fondsen? Dat heel ding van SAMAP. Gaat een keertje. Je gaat zelf zien als we dat gaan evalueren. Alles is bijna gevallen van SAMAP. Al die machines die verdeeld zijn intussen al verkocht. Kapot gemaakt. Is niet de waarheid, hè? Maar intussen ga ik jullie een verhaal vertellen. De mensen van Wageningen, van nu een vrouw bij kon dit en gaan smokken. Wat busi boy met dat beter? Wat biggie busi bro met Wageningen? Wageningers, Nigeriana. Zijn jullie hier op een live, alsjeblieft? Kennen jullie die grote brand nog?
En niemand weet het. En niemand wist het. En nog steeds is het een geheim. Maar heel veel weten dat het een bewust ding is gedaan. Minister LVV, wie is uw katvanger in Nikeri? Kan iemand het zeggen? Hoeveel hectare zijn geplant? Is het 600 hectare? Mensen van Wageningen, vertel me. Is het 800 hectare? Welke machines zijn daar gebruikt? Welke benzine is daar gebruikt? Komt er een onderzoek? Meneer Santoki. Meneer Santoki. Komt er een onderzoek van die meststoffen? Komt er? Wie is die katvanger in Nikeri? Waar al die zogenaamde fondsen en vrijgelden van die boeren gaan? Welke boeren krijgen dat? Is de registratie goed gedaan? Naar mijn mening corruptie tot en met. Heb je dat in VN verteld? Heb je in VN verteld hoe mensen hier pinaren? Heb je in VN verteld dat je hier family en friends dingen doet? Heb je verteld in de VN dat mijn vrouw en mensen van de coalitie in zoveel commissies zitten? Hebt u verteld dat al uw beleidsadviseurs in het kabinet alleen maar personen zijn, familie en vrienden? En die geen moer weten van beleid. En die geen moer weten van geopolitiek. U hebt gestaan met de prime minister, no? Van Nederland. Heb je collega Oranje verteld hoe mensen corrupt zijn in uw regering? Hebt u verteld of gesproken de zaken van Surichange Bank? Hebt u gesproken over personen die in uw partij zijn en in uw regering zijn? Die zogenaamde oil en gas gaat doen? Ai, boy, Bicado. Heb je dat verteld aan de prime minister of vicepresident van de Karas aan Holland? Helpen jullie me bij? Helpen jullie me? Hoe is de president van Nederland of van de Karas? Prime minister, no? Ah. Er zijn grenspalen in Bombay gebied. Luister. Minister-president. Dankjewel, Jeremy. Heb je de minister-president verteld? Hoeveel mensen hier pinaren? Hoe verpleegsters en doktoren vertrekken? Hebt u de minister-president van Nederland verteld? Of heb je hem gezegd, geef ze geen verblijfsvergunning, die artsen, de onderwijzeressen die vertrekken. Heb je dat verteld? Heb je verteld wat hij in die 4 jaar gedaan heeft? Met Surinamers en Surinamers? Heb je dat verteld? Heeft jouw minister van Buitenlandse Zaken zijn zaken al geregeld? Ook wel premier. Ferdinand, many thanks. Heb je aan de premier van Nederland verteld? Of heb je daar gesproken alleen hoe we samen gaan werken? Wel, Nederland, premier.
Je moet ze geen moer geven. Zijn alleen maar logos. Zijn alleen maar pakros. Dat zijn deze gasten. Premier van Nederland. U hebt toch inlichtingen dienst toch? Laat ze goed informeren. Hoe ze ons tot slaven hebben gemaakt. Erger dan jullie in de koloniale tijd. We zijn nu echt slaven van deze corruptelingen die aan de macht zijn. Laat ze dat aan u vertellen. Laat ze vertellen hoeveel mensen doodgaan door verdriet. Doordat ze schulden niet kunnen betalen. Laat ze vertellen hoeveel Nederlanders hier in Suriname zijn gekomen naar Suriname. En hoe ze tjoeko moeten betalen onder dezezelfde regering. Om hun zaken in orde te maken. Weet u nog? Prime Minister of premier van Nederland. Er was toch een minister LWV geweest. Laat u onderzoeken wat er is gebeurd met de boeren en de 150 of 200 investeerders. Door dezezelfde president en zijn regering is gezegd. Ze wachten in een rij. Dan komen ze nu alle chocolade Mars voor je verkopen. Premier. Premier. Ik ga jullie één ding zeggen. De mensen die naar het stembureau gaan. En trouwens ook unogo stem naar de zaal. Utap na taki datera. Utap na taki dati. Want je giet de man die power. Me kan je toch. Opogo stem. Opogo stem giet de man. Ze je denki. Sa kan tjara kondre. If dat een nieuwe politieke partij. If je stem politieke partij wisserenang. If je stem politieke benen gaan stay. Nou, keuze zijn gewoon meekeren. Maar de man die zegt. Usago stem. Usago stem. Premier van Nederland. Ik hoop dat u deze man spreekt. Want de heer drie versieving. Zeker moet ik u beter laten informeren hoor. Hij heeft 3 gezichten hè. En hij heeft 3 gespleten tongen. Ja. Ze zijn zo oranje. Ze zijn dat hun bloed zelfs oranje is. Want na 25 mei, 25, zitten ze in Den Haag. Of dan zitten ze ergens in Almere voor u. Dan zullen ze helpen met een verblijf. Of hebben ze ook niet een Nederlandse paspoort? Laat u onderzoeken. Je gaat zien hoeveel van ze gaan vluchten. En als een van de regering komt en ze terug moeten komen, dan gaat u zeggen, nee, want hij heeft een Nederlandse paspoort. We kunnen hem niet uitleveren. U werkt met, er zijn mensen hier. Er zijn mensen hier. Ik ga u eerlijk zeggen. Premier Nederland. Ambassadeur Suriname. En al die geopolitiek van Nederland die politiek doen. Er zijn een stelletje boeven. Er zijn een stelletje corruptelingen. Die ons in Suriname als slaven hebben gemaakt. Slaven. Goedemiddag de mensen die nu binnenkomen. I'm telling you.
Serana man. Serana uma. Ishi van de prijs opa. Usa tegi mi baka. Usa tegi mi baka. Ishi adala opa Ishi benzina opa tok. Ungo aksi moro moni salaris. Unaf kanga wa beleid. Unaf tak over beleid. Isabi toch? Quatra Sanja. En luchthavenbeheer zal airport fee niet zelf innen. Ay, mi gado. Star News. Wat mij zijn in Gibson. Ook zo'n joke. Net als al die platforms zijn alleen maar jokes. Hey, jere no. Motego no. En mi hoop dat ik je muletiara sametak. Alle de san takik ba evoluku. Ga je met Jenny praten voor een goede blog. Ja, zeker Erik. We gaan met iedereen praten. Maar ik kom dadelijk erop. Even, hoorspa. Jere. Ukamekung ready era. Het wordt niet makkelijk. Score op het op. Regering. We weten allemaal. En een aantal van jullie fractie en DNA-leden. Alleen om mensen te manipuleren. Een worst voor te houden. 3 schrift, 2 potlood. Van herjaren het zogenaamde Jiwatas. Is dat beleid? Is dat beleid? Is dat beleid? Jere no. Komt hij go no. Ano luk. Nangawa tusma. Sana sap mek beleid. En volg alle de partij no de. Volg. Om terug te komen. Want we lomang ay app me. Ay takanga mi toe. Isaptaki tesneki beti. Tatachis worong. Daim lukusot worong. Sa denyo buba. If na blaka worong. If na wet worong. Nanga blaka ede. If na worong. Nanga blaka wiri. If na worong. Nanga weti wiri. Im daai. Im daai. En mi daai vallen. En ik ben iemand. Aan het tidem in de politiek. De massa sap mi langa. Daarom let op de pikimi. Want ik heb alle politieke partijen bijna. Heb ik ondersteund. Minoma mine kanga show. Tak dismijis. Ik heb alle partijen ondersteund. De grootste partij die ik heb ondersteund ooit was NDP. En daaruit kwam ik. Daarom vinden mensen zeggen, ik ben te veel naar NDP. Het maakt niet uit. Ik heb veel geleerd bij de NDP. En de goede dingen gebruik ik. En de goede ideologie gebruik ik. Daarom is het nu politieke partij Wisranang. En we hebben hoop van die NDP'ers ook bij me. Jammer genoeg zijn ze nog niet met 11.000 gekomen naar me. Maar ook zo'n grappenmaker. Maar daar kwam ik ook. Isabita. Maar we hebben een aantal van ze. En ook van de ABOP. En ook van de VAP. En ook van de FPS. Ja? Dan weten jullie dat. Bewegen aan een zomaar komen bewegen op een politiek partij. Aan een zomaar. Maar met de kalaslag, minespang. Ik heb niets te verliezen. I know what I am. Maar was er namang. Wis er namang. Wo er namang. Da ayere. Uno go seru ye yere.
Unogo seru ye. En mo sen wan fire lobby ruiker. Mo sen wan fire lobby ruiker. Die uno vice-president Ronnie Brunswijk. Hij. Baka dinsdag mogo bayen dat we naar het festorari kan aan de dames. Met dat het moet vol fire lobby zijn. En met een bedank namens politieke partij Wisranang. Tak de mandisi. Akra. Akondre yeye. De bigisma. Ei opodesma ai. De massa ser akondre. De massa ogo fur akondre. En moro e kong. Ja toch? Hoezo ga je ook naar me beji? Arkibosa met takeren. Ik ga mijn grote ruiker sturen van Fire Lobby. Laat me het herhalen. Omdat ik zo blij ben. Dat ik alle de kaarten vadang. Alle de kaarten. Go look one life for me. Voor 2 jaar terug. En met tak over een pakje kaarten. Met tak over een pakje kaarten. 2 jaar terug. Dat alle de influencer. Alle de man zijn compleet. Tak man, koos man, disi man. Go look live. Ay, mi gano de biggest smaf me. Ay, yang we Jim Saniere. U Jim wa roko era mi tami mama. Ay, a contra mai taka ngami. Desanay taka ngami. You contra sa duwa roko kiyo. Telek 25 mei 25. Ronnie, Brunswijk, Money Pau. Ja, Money Pau. Mi breedte. Taki tek de man dis na you. Meka volk she. Tak ala de papieren say abi. Net big pas pa kwa sigara bala. Huh? Mek de man she tak je hebt een graad. Je bent afgestudeerd. Master, bachelor. Geweldig, maar Ronnie Brunswijk. Dit vind ik top. Top, top, top wat je gedaan hebt. Dat je... En ze gaan nog meer bij komen. Wat de tekking aan jou? Money Pau. De mij tekking aan jou. Inoshi Sapsa. Heb je... Iopi Ailoko? Pede 11.000 of 40.000 paar struiden naar jou. Pe ding PDO trui 100.000 naar jou. Pe varekara trouwen Suriname dood no of varekare. Van partij van maning Suriname no. Awaf de man zij kawentificeer de fane. Je nou beledig jaren. Maar een compleet politiek Jimmy. PDD. Money Pau. Nee, pietje you. Ja, mi bala matie. PDD. Nieuw Suriname. PDD BD. Ik heb alleen maar abappers gezien. Ik heb veel kinderen gezien. Ik heb veel kinderen gezien die nog naar de stembureau kunnen gaan. Dat is tegen me. Want ik tja. So many smakong. De chimchim van elkaar, de kleine partijen of de nieuwe partijen. KTEP nieuwe stijl.
Isa ta mi pictualisik tok ba mo ni Pau? Deze politieke zwervers, deze politieke non-cabeza, cabeza de camarão, cachorro quente, tem que comer? Blesweki, tá aqui por todo isso, ó. Je platte keestok. Huh? Wat is het toegevoegde waarde? Dat denk je dat Jenny Simons gek is? Huh? De Joe Blok. 11.000. Isap sa wet pretif tegen Sma pikimi sa 11.000. Jermaine. Isap sa wet pretif pikimi. Ama gwa groep corruptelingen. Ama gwa groep voor bescherm wat u furma ven. Ama bereket ak ofena money voor alle de paimang samus pai de rokomang na de contractarbeiders. Meka go bigi taki na PG amoni sa gwa Indonesia. Amoni sa mga baysa na Indonesia. Meka matak over het dossier. President Santoki, wanneer gaat u die zaken onderzoeken? PG, wanneer gaat u deze zaken onderzoeken? Hoe mensen binnen 3 jaar, binnen 2 jaar, zich verrijk hebben. En ze zitten in een commissie. Waarmee is hij bezig? Hij is nu bezig met diaspora. Nee, alleen maar Kubi. Kubi, no? Kubi. Spannend. Birtati. Kubi. Ay, ay, ay. Hij boter op zijn kop. Nee, man. Erik. Je beleden die man. Die man heeft geen boter op zijn kop. Die man heeft ghee. Bhai. Die man heeft niet die blekke ghee. Die man heeft die echte ghee. Is dat zijn ghee toch? Ghee na botro sa de manyang. De man doet offerfeest in hindu. Ghee. Geen boter. Je beledig mi botro yung voor margarine en vette fabriek. Me bejono. Huh? Zoals sweet botro. Huh? Mas ano Fransman fijne boter. Is dat toch? Amano margarine. Amano falecade botro. Jumbo boter. Amana ghee. Fijne boter. Naspang, want die mo bella prime minister. Heb je beelden gezien van die roadshow? Maar een beetje hè? Ik kan niet eens over die roadshow praten. Ach, ik had ze allemaal gewaarschuwd. Dan, al deze grappenmakers. Al deze grappenmakers. Ze hadden mij ook toch gevraagd. Moet je, ja nou. Met bejo era. Ik zit niet met corruptelingen aan de tafel. Noodgedwongen is je mij op een moment vernooid. Want mijn verdrag. Met tak van de sande. Dan had de mama loopt mee. Maar shushu. Ja, je moet niet zomaar dingen zeggen. Ja, Biggie Boy heeft ook gestolen. Waarom betaalt Biggie Boy het niet? Alle guest. Samen met die corruptelingen van de VAP. Ze zitten allemaal te kijken. En een aantal fractievoorzitters in het DNA. En een aantal DNA-leden. Je hebt die een die als wij de bos wil doen. Huh? Die was ook een keertje fractie ondervoorzitter. Je moet ze vragen wanneer ze komen uitleggen op podium. Over podium gesproken. Heb je één gehoord? Die praat over. We gaan terug. Ah, Marigold. Marigold boter.
Werkelijk, aan een marigold. Je beledigt marigold boter, jongen. Gee! Nou. Je moet goed opletten, mensen. Je moet goed opletten. Allemaal die op het podium komen. Praten ze over. We gaan naar 3 ambassadeposten. We gaan naar 8 of 9 ministeries. Ben je op een boek voor boutersen? Ben je op een boek tijdens onderhandeling? Maar moet doen wat traditie. Moet horen naar Spanje. Ja, no. Bepaalde politieke partij. Noodgedwongen. Dan dat we nog klets meer hebben. Saptori. Semman zou dat op een kouter of kousan. Na semman dat bedoelen aan keel. Komt hij goed. Dan moet hij goed. Arki. Geen van ze komen zeggen. We hebben het genoeg. Wat is het beleid van onderwijs? Hoe ga je het nu aanpakken? Wat? Jullie wachten op politieke partij wisselingen? Om te kopiëren? Niemand wil praten over gezondheidszorg. Ja. Maar ze gaan praten hoe Santok het niet goed doet. Ze gaan praten hoe buiten zijn jaren 10 jaar heeft vernietigd. En we hebben nog 20 jaar nodig. Maar intussen heb je 4 jaar niet zomaar vernietigd. Niet 10% vernietigd. Niet 20% vernietigd. Want je had een grote mond. Jij zou niet naar het IMF gaan. Want IMF gaan is dood van het volk. Er zijn zoveel resources. Er is goud, er is olie. En alles was verpand. Je hebt zoveel chocolademars verteld aan deze samenleving. En wat kom je dan nu doen in die 4 jaren? Je hebt Surinamers 5000, 10.000 maal verarmd. Je hebt ondernemers kapot gemaakt. En jouw mensen gaan verder met het kapot maken van alle ondernemers, alle huisvleters. Want ze kunnen niet eens 100 bakken kopen om in maïzena te verpakken. Ja, dankzij hem. Ik heb het al vorige keer gezegd. Maar de man is Jim Letty. Wat loopt de Jim Letty? Alles aan zijn chakong. De pers zei, kom bel me. Meneer Nankusi wil een interview. Want u hebt iets gezegd op je social media. Eten jullie ook mijn chocolademars, een aantal van jullie hoor. Eten jullie ook mijn chocolademars hoor. Jullie zijn meer op sensatie. Jullie gaan niet eens onderzoeken wat deze regering doet. Ja toch? Jullie gaan niet eens onderzoeken dat er een lijst was van 160 mensen. Dat er een lijst was daarna van 60 mensen. Dat zijn de mensen die bij Palu zijn. De jongeren van Palu niet weten. Waarover praten jullie met me? Waarover praten jullie met me? Maar we praten wel, hij is gevlucht. Maar jullie willen daarover niet praten. En niemand van ze. Een aantal van ze. En daarom zeg ik. Ik heb het ook gezegd bij Redman van ja. En ik heb ook afspraken met een paar influencers. En ik heb gezegd, ik heb niets bepaalde personen. Maar wij zijn influencers of we zijn personen die aan politiek doen om een bepaalde richtlijn na al die jaren 75 te geven. Daar als politiek persoon zeg ik. En Jenny Simons mag van mijn part dit worden, dat worden, interesseert me niet. Maar laten we niet in diezelfde sloot gaan. Van hun politieke personen. Die door geleid worden. Door een paar kapitaalkrachtigen. Daarom vraag ik jullie. Voor ondersteuning. Ook op Jenny Simons te letten. Ook op Ashwin Adin te letten. Ook op Raman Abrahams te letten. Allemaal die een functie willen hebben daar zo.
en Stefan en Patrick kent zijn huis. Allemaal. Maar ik heb genoeg gelet op die schurk en boeven. Die zogenaamd weer willen komen. En geen jongeren de kans willen geven. Die wel iets willen doen voor Suriname. En met verhalen komen. Alles wat, ja, de staatskas was leeg en we moesten surfen maken. Maar je praat niet over die rekening van New York, waar gelden van staatsolie gaan. Jullie praten over rekening van Panama, waar ik in mijn live heb gezegd, geef daar antwoord op. Je hebt nog niet eens goed verklaard wat de reden is, het vertrek van minister Agaiber-Singh. En Suriname wacht nog steeds op antwoord. U hebt nog niet eens verteld. En u vraagt weer 5 jaar. Maar je hebt nog steeds het volk niet verteld. Nederland, luister mee. Politiek Nederland, luister mee. Hij heeft niet eens verteld wat de reden is. Of een reden was. Waarom de statuten zijn veranderd. Van staatsolie. Is toch puur familie en eigen belang? Floyd, ja klopt. Is fake news. Je hebt gelijk. 100%. Ze gaan me geen antwoord geven op fake news. Ja. Maar alles komt uit hè Floyd. Maar je kies agrani. Maar natuurlijk je mag agrani. Hè? Moet ik antwoord geven? Waarom de DNA-leden niet vragen? Ze vreten mee. Ze vreten mee. Een aantal van ze vreten mee. En weet je waarom ze niet gaan vragen? Omdat ze in het systeem ook zitten. Want ze zijn ook in RVC's van een aantal bedrijven die corruptelingen, die landvernietigers, die kapitaalvernietigers zijn. Ze zijn adviseurs. Ze moeten allemaal onderzoeken. En daarom vraag ik jullie. Daarom vraag ik jullie. Geef me een aantal zetels. Geef me 1 zetel. Dan ga ik je wijzen. Wat 25 men naga. 6 monomo. Dan moet sorry sa mo doen. Dan moet potwan trama kriger ko doro. Pot mi 6 mo. Minawan talanga. Minawan talanga. O Jimmy. Dan moet soru no. Mosoru no. De ka play me go play drape. Voor ka ko pot play. Ik wil aan de oppositie vragen. En de grootste oppositie. En libis van Ushera Pisdisi. Arkisamo actie. Waarom maken jullie de wet? En dienen jullie wet in? Van luister. Elke regering die gaat komen. Hangt van welke constellatie? Ja toch? Laten we naar 4 ambassadeurs alvast gaan. De eerste 10 jaren. Want ik kom terug op die ambassades. Laat een wet komen. Dat wanneer je DNA-lid bent. Wanneer je volksvertegenwoordiger bent. En je gaat de politiek in. Dat je geen 3-4 functies hebt. Dat je geen consultant kan zijn. En je bent in het DNA. Je kan niet in de NVC zitten van een staatsbedrijf en je bent DNA-lid. Waarom komen ze niet de wet nu? Dat er geen families, geen vrienden mogen geaccommodeerd worden.
Laat ze komen met een wet. Laat ze ook met een wet komen. Zeg jij nou? Asan voor de ministerie moest tapu. A change voor beleid. De allerliefste wat trappartij komt. Dan ziet er onderwijs zo uit. Dan ziet er gezondheidszorg ook uit. Laat een brede discussie komen. En als het moet, een referendum. Welke richting wij als Surinamers willen hebben. Qua gezondheid, qua onderwijs, qua ondernemerschap, qua fondsen van staatsolie, qua fondsen van onze goudsector. Waar? Laat me zien welke DNA-lid wij van politieke partij Wisserang, we hebben in ons programma. En wanneer we praten met bepaalde politieke personen, weet je wat ze zeggen? Niemand gaat op je stemmen. Niemand gaat op je stemmen. Dat zeggen ze me. En dan staan ze op en zeggen, jongen, we beter ik kon een partij dat kan accommoderen ete. En ik schud mijn hoofd. En op dat soort mensen gaan jullie dadelijk stemmen. Op dat soort politieke partijen gaan jullie dadelijk stemmen. Anoluk. If you know, stem om. Zullen jullie me na 25 mei 25 teme waka strati teme sales so toch? Dat was a piki me hara teme go in de week creëren. Dat kiba leti. Terwijl je sa waka gwetu. Ja toch? De DNA-leden die daar zitten. Je moet jezelf afvragen wanneer ze komen. Waarom betalen we zo duur voor overdracht? Waarom betalen we zo duur als het om een taxatie van een woning die een persoon met zweet heeft, dan moet ik zoveel kosten betalen? Waarom? Er is geen beleid. Waarom is er geen beleid dat één landmeter 2 gulden vraagt, de andere landmeter 5 gulden, de andere landmeter 50 gulden? Er is geen beleid. Niemand praat met ze. En het is een op lolobal, pokubal, de mij dansen, allemaal doen ze de one in a kondre. Wat mij zegt scherp staan dat per 100 golu, a trouwens er sem scherp staan 200 golu, a trouwens er 300 golu, trouwens en er lijkt een kubje, trouwens er lijkt minder dan een kub, trouwens bijna er lijkt een afkub. Na san samen met bijna alle day. Wat mij doen met chichichou. Wat is er udo 60 golu? Wat is er udo 40 golu? Wat is er 35 golu? Suriname waarheen? Ik kan elke dag dingen zetten op Facebook. Maar ik ben niet op sensatie. Wanneer ik daar ben, dan ga ik ze wel aanhalen. Dan komt er wel beleid. Iedereen mag winst maken. Iedereen mag verdienen. Maar er is geen zicht. En eerlijk. Afvaljaar die zie. Morgen erg. Ik doe heel veel zaken met China, Cambodja, Thailand, Brazilië. 6 met doe zaken aan China. 22 jaar. A prijs krijg
Toesensie. Toesensie. We hebben zo'n goede band met China. En net vroeg van me waarom. Zie je niet dat investeerders trekken weg? Zelfs Surinamers trekken weg. Meer doe aan 5 tot mei 25. If we no change your denkmentaliteit, naar uw stemmentaliteit. A Cambodja moet dat mo film mo soru. Dat kan de op west. A China moet de, naar een bracho moet de. Omdat mi lop mi kondre. Dat me vet doen ondernemers. Me vet doen libisma. Maar brief me, waarom mij verklaar me gek, sta daar buitenland. Want Matti me voor Friesland uit de middag. Jongen, beter kom je naar Groningen hier weer hoor. Mita mi lop, mi kondre, mi kiezen. 10 jaar, 15 jaar toen ik kan go tek mijn paspoort naar stadhuis Groningen. Ba! Mi nog wat tekking. Omdat mi lop, mi kondre. Dit is een verhaal. Kan trekken naar ambassade toe na. Zo'n sweet kondre wabi jong. Zo'n sweet kondre. Zo'n blessie kondre jong. Maar bon. Mi hoop dat mi op een ai. Ai Erik. Ik was ook boer daar hoor. Ik heb daar ook geplant. Mi roken lang al man dape. Lieve mensen daar man. Mijn geval. Moest start. Arkiboera mensen. Moest start van 10 SRD campagne. Moest start van 10 SRD campagne. Daarom is stop binnen gewoon een aantal osomoro. If we want minimaal 10 SRD. If je hebt 5 SRD. If je hebt 1 SRD. Ben ook toe dankbaar. Mo waka huis aan huis. If you want niet dat corruptie moet bestrijden. If you want dat waarheid moet contacteren. If you want it voor change a andere mentaliteit. Me start een campagne. Waar 1 SRD of 5 SRD of 10 SRD campagne. Dan moet ik me lezen, dan moet ik also dat met potie 1 SRD, 50 cent. En kom een symboolbedrag. Arke boos aan mij tegen mensen. Het gaat om een symboolbedrag dat ik van jullie wil hebben. Met actie. En wie is je abopper? Wie is je NPS'er? Wie is je allemaal? Anatrobi. Daarom een politiek partij is wij Surinamers. Wie Suriname. Is je een mooi aanneemde. Aanneemde is no, jump op een zomer. Mi wiki wan 3 euro manting. En ik richt mij tot alle politieke partijen. Personen die hard werken in de politieke partij. Daarom geef ik geen trui. Ik geef geen vlag. Want ik moet heel veel Surinamers beschermen tegen een aantal van deze rancuneus denkende personen in politieke partijen. Orfeo Isap over Sametaki. Lecton. Miranda. Plain. Kromosuto. Ano fu any pera fu percaya. Adna. Karkong. Miwanshi. Miwanshi. If you make uit.
If you want bestrijd corruptie, if you want een waardig stranang, if you want goed gezondheidszorg, if you want wat goed onderwijs, make you ching, we should have Flora, we should have Marowijnen, we should have Brokopondo, tak mi mus go fetji den, tak daba set leti, lide chamar sanga chaprahas, say sending chingwe, de her family gwe. Kapoko samo harjor. Daar is dat. Koluku. Koluku. Kan je pot alvast aan DSB rekenen. Maar Theo Senengimi, ik heb jouw nummer nodig en je naam, je mobielnummer. En dan toevallig. En Isabi, leg voor pot na partij politiek wisra na una eerste partij sa een campagne kost uno. Tramong, ta accountant teken uno, ta keren nou alle uitgegeven gelden zijn bijgekomen, gaan we ook publiceren. Laat de politieke partij dat ook doen. En vraag ze hoe ze aan hun gelden komen. Vraag ze. Maar uw 1 gulden, uw 5 gulden, uw 10 gulden, of wat u kan missen, dan ga ik jullie wijzen wat we gaan doen. Dan gaat u zelf zien hoeveel corruptiegevallen er zijn. U gaat zelf zien wanneer we gaan publiceren. En ik ben blij dat mevrouw Jenny Simons dat zegt. Maar ik wil met haar praten. Wat u daar zegt op het podium. En ik heb een systeem. Ik hoop dat ik volgende week klaar ben met die training. Dan ga je zelf zien wat mee gaat. Dan gaan ze komen. Dan ga ik ze zetten voor die apparaat. En dan moeten ze zeggen ja of nee. Je hebt ervan gehoord toch? Een liar detector apparaat. Ik ga ze zetten. Allemaal. Je mag Ashwin Adin heten. Je mag allemaal. Dayoshi. Dayoshi. Mi hoop dat ik share video disi. Kaba. Muskaba. Kaba, muskaba. Hardwerkers. Reken jullie af met die sierpaden in jullie politieke partij. Reken af op mensen en op je sting. Joseph Abilching. Tak dis no kang. Om een functie ikisik ba. Anosari. Ome grong iteki furu anosari. Mami mama. One day we kom, one day sa gwe baka. Saya libida baka. Accident. Yeye fasimeta kanga uno. If uno bondro. Low hanging fruits nga uno metaki. Floresma, Bekoisi, Latursma, Broswexma, Mungotapusma, Houtijn, Geiersvleet, Wana Unuek was stembureau. Mi bloeddruk boom, brada. Mi kan marki dadelijk te mikba. Hai! Daki unu metaki. Teres dong ba de chenchi de nummer dadelijk. Isi va de kongi show no no de. Mi kan tak vindt toch? Rama mi product boom boy. Mira echt misrif. Ai! Na bigis mai tak jano no de. Bigis ma Ramon. Na de bigis mai taki.
Mekdekong. Mekdekong. Vanaf Trawiki. Huis aan huis mokom. U standby. Daarom mijn actie naar alle lespekie. Laat deze video door alle vrienden vraag ze om te delen. Laat elke buurt weten dat Nankusi met zijn team komt. Voor die ene SAD. Voor die 50 cent. Om voor jullie de waarheid en corruptie aan te pakken. Laat het een keertje na 1975 stoppen. En alle politieke partijen. Want die frambos daarboven. Die chamars daarboven. De seerpaarden daarboven. De helikopters dadelijk die daar waar weer komen. Net als 2010 toen ik daar zat. Ben ik mijn vader flauw. Hé Gopi. Hé Miranda. Isab het toch. Ik ben wakker met toch. We waren boos geworden. Ik kom terug. Ik kom terug. Daarom is hij tenminste tak bepalen sani. Unom beschuldigd maar zomaar. Zijn dezelfde mensen die grote massa meeting houden. Willen 20 en 30 ministeries. Zijn dezelfde mensen die massa meeting houden. Ja toch? Renden naar Finician. Renden naar Somo dit. Teruggekomen. VP gemaakt. Zijn dezelfde mensen die niet 8 ministeries willen hebben. Want hun familie en vrienden moeten geaccommodeerd worden. Daarom moeten jullie soms de vorige president Bouter zich geen schuld geven. Ik weet waarover ik praat hoor. Ik weet waarover ik praat. Wanneer ik over die chamars en die chapragas praat. En ik praat met die partij. Jaag ze nu weg. Maar Nospang. Sabi wat jij gewoon. Tankvallig. En ook kan app me altijd. Voor de mensen die marcheren. En me elke ochtend een zegen sturen. Op mijn app. Hey brada. Hey sisa. Lobby. We yanangade. Volgende week zondag. Bikala mato Yumusame Aite moksangade Yumusami Te la pangade Yumusami Bikala la pandola Joyo Yumusame Wasabi sari Nyayo Na inua Arkip hai Bembo Mi wanita iwan kontre penjaru sinonde Mi wanita iwan kontre pewi sinonde Wisilai Madame tafume Madame lili fume Sami dute Sami dute Sami dute Maya Sami dute Mine wakano once my papi Sami dute Mine pot no abruyana papi Sami dute Sami dute oh Mino sabe Chema fudiname Neve Fudinami Neve so Fudinami
Nosotros esto aquí na strati. Kolo bukondre. Ulo bukondre era man. No sweet kondre mi waka her kono tapu bena pa. Sweet kondre boy. Uno stop so abi. Uno stop so abi. Atir moro go to. Atir moro diamante. Ulo bi sweet sana.